Maaike, Naomi en Tianda zullen voor u een moderne dans opvoeren onder leiding van Anita Bekers. Laat u meeslepen in de dromerige wereld van deze danseressen. Blijf rustig zitten en geniet. Hier is Dreamworld. We were always just that close, wrist to wrist, toe to toe, lips that felt just like the inside of a rose. So how come when I reach out my finger, it feels like more than distance between us? You were sleeping next to me, arm in arm, dusk to dawn, with the curtains drawn, and I laid last night on these sheets. So how come when I reach out my fingers, it seems like more than distance between us? In this California kingdom, we're 10,000 miles apart. I've been California wishing on these stars for your heart, for me, my California king. Just when I felt like giving up on us, you turned around and gave me one last touch that made everything feel better. And even then my eyes got wetter. So confused when I ask you if you love me, but I don't wanna seem so weak. Maybe I've been California dreaming. In this California kingdom, we're 10,000 miles apart. California wishing on these stars for your heart, for me, my California king. En soms, wanneer ik mijn ogen sluit, lopen we samen op het strand. Haar handje in de mijne. En dan zet ze de tijd even stil. Is het weer even net als toen. En heeft ze mij weer nodig. Ik hou haar vast, zoals ze was. Ik hou haar vast. 6:15 op zondagmorgen hoort ze mijn stem die haar zachtjes wakker maakt. Vandaag is je grote dag. Wat is ze mooi en wat staat de tijd haar goed. Ik knipper mijn ogen en zie hoe haar hart nu voorgoed van een ander is. Maar waar ze ook mag zijn, in gedachten is ze hier bij mij. In mijn ogen blijft ze altijd klein.